hebben naast het huis toevallig aardappels staan. En daar denken ze, dit lijkt wel eigenlijk heuveltjes van de asperges. Maar dat zijn ze dan niet. En dan denken ze dat het wel asperges zijn, maar ja, kun je ze wel wijs maken, maar ze geloven ze toch niet dan. Bij de boerderijwinkel van Brit Geron en haar familie in Mechelen vliegen de Limburgse asperges de deur uit. Maar wie ze echt vers van de teler wil hebben, zal zich noordelijker in de provincie moeten begeven. In Zuid-Limburg is het namelijk praktisch onmogelijk om de groentesoort te verbouwen. De asperges van de familie Geron komen uit Maria Hoop, van de boerderij van Frank Goerts. De grond in Zuid-Limburg is lus. En lus betekent dus leemig, een mengsel van leem en zand. Vruchtbare grond betekent het eigenlijk. Maar die lemige grond die houdt het water wat langer vast en die wordt wat moeilijker van structuur om er met de vingers in te graven. En hier die lichte zandgronden in Midden-Limburg, daar kan je ze heel makkelijk blootgraven en heel makkelijk onder de grond oogsten. De boerderij van Frank Goerts ligt net over de grens van de twee bodemsoorten. Hij verbouwt vooral witte asperges, omdat groene asperges wel geteeld kunnen worden in het zuiden van de provincie. En dat komt door een duidelijk verschil in het telen van de groentesoort. Tjak, daar hebben we er eentje. Nou, de witte die groeit zoals je ziet onder de grond. En als die boven de grond komt met een kopje, dan wordt die geoogst. De groene asperge die groeit boven de grond. En boven de grond, dat betekent er komt zo'nzelfde stuk van 20 tot 25 centimeter boven de grond. En die wordt ook boven de grond afgesneden. Voor de groene asperge is de soort bodem dus niet zozeer van belang. Toch lijken veel Zuid-Limburgse boeren ook voor die soort asperge terug te vallen op hun collega's noordelijker in de provincie. Er zijn maar weinig plaatsen wat dat hebben eigenlijk. Weinig telers wat dat telen. Ken je zo iemand, een andere boerderij die dat doet? Nee. Ja, wel wat het hebben gedaan, maar niet wat het op dit moment doen. Het is voor eens en altijd duidelijk, Limburgse asperges komen bijna altijd uit het midden of noorden van de provincie.